Die zijn er ook. Even je duim. Ja, en die zijn ook droog. Met jullie zijn ook allebei droog. Mijn zijn allemaal al droog. En ook. Ik moet er nog heel lang wachten. Ja. Ik niet hoor. Nee. Oh. Nee, dat vindt ze niet zo fijn, denk ik. En dan zit ze er helemaal in. Eline helpt ons even. Oh, dat is een Nee. idee. Oh, ze lacht. Oh, dat denk ik kan niet. Kom maar, hij is er. Droogt hij al, Isis? Kom maar zitten. Mag ik ook zitten? Ja. Nee, we gaan met de voeten hier in op 4. Ja. En dan zitten. Dan ga ik je vertellen. Je gaat mij soms even op de buurt. Wat zeggen jullie allemaal? Zeggen we nu geheimje. Oh, oké. En de kleinste mag het horen dan papa.